Dirk Baert, de specialist van de lange ontsnappingen, wordt na een solorit van 150 kilometer voorbijgereden door Eddy Merckx en Frans Verbeek. Merckx heeft het offensief ingezet op 104 kilometer van de aankomst. Vooral op kasseien en hellingen voert de wereldkampioen een hels tempo. Het peloton is er aanvankelijk vrij gerust in, maar Freddy Maartens en Michel Pollentier proberen de achterstand toch te beperken. Op 65 kilometer van Meerbeke bedraagt het verschil 1 minuut en 10. Op de vlakke wegen doet Verbeek zo goed en zo kwaad als het kan zijn deel van het werk. Op naar Gerardsberg. Freddy Merckx, Rosette Vlaamme, de Walter, Gode Vlot, Frans Verbeek, Freddy Maartens, Simone, Macaroni, Spaghetti, de Frutje, Zoete Melk, Botermelk, Karnemelk, Vlotsmelk, Schopenmelk, Roprolde, Tabak, Stokkenrolde, Molen, Stiksmelk, Kattekes, met de Rode van Frankrijk, en Patroon, die Lely. Daar zijn ze, Merckx en Verbeek, al 75 kilometer samen voorop. Frans Verbeek sterft hier wel 10 keer, maar houdt stand. Roger de Vlaming leidt het peloton van de verliezers, die doorkomen op 3,5 minuut. Pollentier is met hem mee. Dan volgen Pintens, Maartens, Dieriks en De Meijer. Merckx en Verbeek blijven ongenaakbaar voorop. In Denderwindeke, op 5 kilometer van de finish, bedraagt de voorsprong meer dan 4 minuten. En dan gaat Merckx. Verbeek kan er alleen maar naar kijken. Nooit in zijn leven heeft hij meer afgezien. De vermetelheid om met Merckx mee te springen heeft hij met veel pijn betaald. Niemand heeft ooit zo de ronde gedomineerd als Eddy Merckx, die hier zijn prestatie van 1969 vrijwel evenaart. Achter de winnaar een gedubbeld groepje dat nog aan de plaatselijke ronde van 12 kilometer moet beginnen. Frans Verbeek, de eervolle tweede, is de enige die de schade heeft weten te beperken. Frans Verbeek, gefeliciteerd voor die prachtige wedstrijd. Je bent natuurlijk op een fantastische Merckx gevallen, dacht ik. Het is ongelooflijk vrij dat hij rijdt. Je kunt dat niet zeggen. Ik heb voor hem daar blaf gezien. Ik moet zeggen, gelijk als deze. Hij rijdt 5 per uur te snel voor ons. Ik weet niet wat dat is. Hij rijdt eens zo rap als verleden jaar nog.